Deze week in Limbourgeois. Terugblik op TFAF 2016, het paardenpolo in Hartje Maastricht en Nederlandse topchefs koken voor Ferran Adria. De kunsthandelaren van TFAF Maastricht hielden traditiegetrouw hun farewell drink aan het einde van de beurs. Hoe was deze beurs? Bijna afgelopen, nog niet helemaal? Nou, nog 2 dagen en dat moeten we even volhouden. De massa komt nog even. En het zijn zeg maar, dagen met stille momenten en met grote punten ook erbij wel. Ik was wel een beetje ongerust, want de tijden zijn moeilijk. Ja. Iedereen is een beetje ongerust, maar kijk, je moet ook een beetje geluk hebben. En het is heel goed meegevallen. 2016 was een heel erg fijn jaar. We hebben heel goed gedraaid, dus we zijn buitengewoon tevreden. Beter dan anders of kun je dat zo niet stellen? Zo kan je dat niet stellen, maar gelijk, het was gewoon goed. The fair has been terrific this year. It's been so well attended and we've sold so many things and to museums too. It's been fantastic. Yeah. I'm always happy when I sell things to museums. I mean, it's a very, a profoundly different kind of sale. Like it's one thing to sell something to a client, but to sell to a museum is a deeper meaning. And how was the market here at the fair? Always good, not really fantastic, but always very interesting for us. Yeah. Very efficient. It still is important for you to come. Absolutely. Always a great moment. De eerste 4 dagen een heel werelds publiek, overal vandaan. Sterk in verkoop, maar goed, zijn dingen die je ook al voorbereidt. Het blijft een geweldig sterk beurs in de wereld. Eigenlijk wel de beste in de wereld. Well, we're working on a lot of things, but for us, the fair, you can't really tell a month later. You have to tell a year later. We've met some great people that we never met before. We have serious interest in several pieces. I think it could be our best fair yet, but it always takes a while. I was just with a client 2 weeks ago. I met him here 5 years ago on the last day. He didn't buy anything. He came to see me in New York. He bought 2 paintings. Then he came to see me 6 months later and bought another painting. Then the next year he decided to sell one of his major paintings and gave it to me to sell. So that's the way this fair is. And you have to be prepared for that. I hope that you had until now a great and more important, a successful fair, and that you enjoyed your stay here in Maastricht, in the region and in Limburg. Some things changed this year, and you were also in fact in another position. Yes, of course. I was lucky to be at the entrance of the right area, and so I saw people more relaxed and more smiling at the very beginning of the fair. It was very good for me. They could find you immediately now. Exactly. I was lucky to be always in the same position where they put the new hall. Ik heb van heel veel bezoekers gehoord dat ze er buitengewoon tevreden mee waren en dat het ook duidelijker was. Ja. Een opfrissing. Een opfrissing, precies. En dat is ook goed, ja. U gaat tevreden naar huis? Ik ga tevreden naar huis, absoluut. Ja. Maar het is zelfs nog niet gedaan, er zijn nog 2 dagen. Ja, misschien wordt het nog beter. Misschien wordt het nog beter. Op het Vrijthof in Maastricht werd de 4e aflevering gehouden van City Polo Maastricht. De organisatie was tevreden over de opkomst. Is het puur Maastricht City Polo of kijken jullie ook nog om het concept nog wat breder uit te zetten? Ja, er is een nieuwe ontwikkeling met Amsterdam. Dezelfde organisatie die ons hier helpt, daar zijn we in gesprek met de stad Amsterdam. Het staat wel los van City Polo Maastricht.
Maar er is wel een duidelijke samenwerking afgesproken. En dat is gebaseerd op een eventueel City Polo Amsterdam in oktober van dit jaar. Ja, die Amsterdammers die zijn wel een stuk groter qua omvang, qua stad. Maar kijken toch altijd stiekem een beetje ook naar Maastricht. Ja, we hebben natuurlijk heel wat van de geïnteresseerden uit Amsterdam hier gehad. Het gaat plaatsvinden op het Museumplein. Alle museums hebben toegezegd. Natuurlijk een geweldige ontwikkeling. Maar de bakermat van City Polo zit in Maastricht. 30 seconds left to play before we have the first pony. In de Rebel in Maastricht werd een speciaal diner gehouden voor de Spaanse kok Ferran Adria. Beroemd vanwege zijn voormalige restaurant El Bulli. Nederlandse topchefs lieten zich door hem inspireren. Heb je alles bij hem gegeten vroeg? Ja, ik heb bij Ferran gegeten. Toen had hij nog maar 2 sterren. En toen lag er nog niet asfalt naar zijn restaurant toe. Vergeet nooit meer, de eerste keer was in 1998. Toen had hij nog 2 sterren. Maar toen kon je al merken dat dat gewoon echt heel wauws was. En s'nachts reden we terug. En dan moesten we de schapen en de geiten voor de auto wegjagen. Dat was echt heel gaaf. Ik denk dat iedereen wel geïnspireerd heeft. Het is wel een chef natuurlijk die heeft er wel teweeggebracht. Weet je, met zijn technieken, met toch wel een revolutie in de culinaire wereld. Dus iedereen is er wel min of meer mee aan de slag gegaan. Ja. En wat was de kern van die revolutie eigenlijk? Wat hij deed, wat niemand anders deed? Nou ja, maar vooral nieuwe keukentechnieken. Nieuwe technieken, nieuwe producten. Om dan toch weer hele andere technieken te gaan toepassen. Ja, en dat opent perspectieven. En dat heeft wel voor een opschudding gezorgd in de culinaire wereld. Dus eigenlijk is meneer Adria wel een cultfiguur. Weet je, was wel iemand die een enorme revolutie heeft teweeggebracht. Dit is echt een eer dat we hier natuurlijk mogen staan. En dan ik nog eens tussen die grote mannen hier. Hè? Ja. Er stonden toppers bijeen. Hè? Hij heeft de culinaire gastronomie in de wereld heeft hij gewoon veranderd. En techniek en zo. Ja, niet alleen, maar hij wilde anders eten. En anders betekent dat er ook inderdaad technieken bij komen. Maar het is puur, hij wilde de wereld anders laten eten. Ferran Adria was in Maastricht op uitnodiging van Kunstencentrum Mares, waar een expositie van hem loopt. No, el Bulli, restaurante se convierte el espacio en el Bulli 1846. There's going to be a thing called 1846, yes, and there that will be 4,000 square meters devoted, amongst other things, to a lot of different activities. There will be people cooking, there will be explanations, there will be special performances happening, there will be experiments going on from time to time, and that will be opening in kind of at the end of next year. Algunos días haremos cosas muy experimentales, pero nunca como un restaurante, como entendemos como un restaurante. Aujourd'hui, beaucoup de gens parlent d'une cuisine pour la santé, avec les produits naturels, biologiques, etc. Vous pensez que c'est intéressant, c'est quelque chose tout près chez vous? Mira, con Disney, Marvel, Pixar, on April the 12th, precisely, we are going to be launching this Disney project that's in fact Disney, Pixar, Marvel and Star Wars, that is precisely focusing or addressed to children and the parents, and it has to do with eating healthily. Okay, and it's precisely about this, because now we live 25 years more than we used to live in the past. We live longer, the life expectancy is longer. So if you're not careful, you're going to live those extra years much worse, okay? But then this at the same time is a kind of revolution, yeah? But then beware, what is it to eat healthily or natural? Is organic food natural? Question mark. What is natural is what you find in nature, okay? And then there's something else. What mankind, what humankind makes is artificial. But beware, when you talk of quality, there's this idea that people don't understand, and this is the new paradigm. If you go out to the woods, 90% of the products in the woods that might be natural are very poor quality. And in fact, what is artificial or worked on by mankind can be better quality. Elke chef presenteerde een speciaal gerecht.
Ganslever met sap van gefermenteerde rode koolbladeren en Noordzeekrab. Ik maak eerst een cocktail van Zeeuwse oester met duindoornbes en zeeegel. En dan doe ik een cannelloni van hoppenscheuten met kreeft, bier en vin jaune. En het wordt natuurlijk de klassieker, hè? De Pietjesveld, het tartaartje en de zeebaarspaling. Ik ga wild zwijn maken van heel jong, van rond de 9 maanden. Dus ga ik wild zwijn vanuit de Veluwe, een klein beetje vet erop. En dan ga ik eigenlijk wild zwijn en zijn garnituur maken, dus zijn voedsel. Dus alleen maar wat hij eet, wat een wild zwijn eet. Dus normaal ben ik niet van de zoveel verschillende handelingen op een bord, maar vanavond 28 kleinere handelingetjes op een bord. Alleen maar wat hij eet. Maar een wild zwijn eet dus niet warm. Een wild zwijn eet koud. Dus worteltjes, slakjes, mais, alles. Dus al mijn garnituren zijn allemaal koud, gemarineerd. En het is ook nog eens een keer hip in de wereld om momenteel je garnituur koud te doen en je vlees warm. Dus een beetje techniek. Op 1 bord, koud en warm. Het wordt een predessert van jonge geitenkaas met jonagoldappel en appelstroop. En het dessert is een variatie op crema catalana. Het is vandaag namelijk 19 maart. Ja. En in Catalonië is dat een feestdag waarbij... Jozef. Ja, precies. Waarbij iedereen crema catalana eet. Dus ja, ik dacht, Ferran Adrià is een Catalaan. Ja, daar moet je wat mee doen. Dus het wordt mijn interpretatie op crema catalana. De gasten moesten voor deze avond per persoon €1000 op tafel leggen. Wellicht een reden waarom het niet helemaal uitverkocht raakte. Ook al werden de kaarten in de laatste week voor de helft van de prijs aangeboden.